Deputaire steert met van doel de opcenten maar 30% te verleging. Communicatie praat het college over de belastingverleging. De maatregel kost het 20 miljoen euro in het jaar en we betalen uit de Nuon-Jilden. Deputaire Sander de Rauwe wil de Friese economie weer een impuls aan. Jonge gezinnen zult ik bedrijven een soort yield besparen. Bouwbedrijf Friso uit Ljouwert zal de Clemenskerk op het Ameland weer opbouwen. De kerk baande februari 2013 heel oud. Er is hier noodien om het yield bij elkaar te krijgen en de plannen te maken. Maar juist Joen ben de leden van de parochie bijpraat en kregen ze tekeningen van het nieuwe interieur te zien. Op een lege dik in Wurm is juist aan het begin van de joen een garage in de brandlijn. De brandwachtkorpsen van Grauw, het Jereveen en Ljouwert waren oproepen. Komen een garage bij een vrijstaande wenning. De bewenners weer net thuis, wie een flinke reekontwikkeling. Ik de wenning het wetterski oproem. Joen en vannacht is het zacht, 14 graden en er stiet een zwakke zuidwestenwind. Morgen is bewolkt, letterzinnen, het wordt goed 20 graden. Bij een matige en vrij krachtige noordwestenwind bloot het meest droog.